kleur roze. Hè? Hij is ook helemaal roze. Dus ik meteen het eerste wat in je gezicht knalt. Als eerste zie je een soort roze vlak en het beweegt. Maar wat het nou precies doet? Ja, je hebt geen idee. Dat fascineert wel natuurlijk. Het geeft wel de suggestie, hè? Van het bewegen en het roze, van het mechaniek erotiek. Ja, het is ook wel een beetje, in eerste instantie een beetje eng apparaat misschien. Je weet niet helemaal wat je ervan kan verwachten. Er gebeurt heel erg veel. Maar misschien vind je hem aan het begin ook gelijk heel lelijk. Ja. Ja, het is niet de kleur die we zelf misschien als eerste zouden kiezen, maar die er wel uiteindelijk heel erg goed bij past. Het staat op blits. Ja. Er gebeurt vooral heel veel. Ja, je weet misschien ook helemaal niet waar je moet kijken. Het is heel verwarrend. Nou, het krassen over de spiegel. Hier is vooral de melodie is dat je hem ook uit kan zetten. Ja, het klinkt een beetje als nagels over het schoolbord. Vervelend geluid, maar dat was ook wel de bedoeling. Het ging over krabben. De panty. Zo. Kijk, dit is een soort van onder een rok aan kijken. Ja. Maar de benen zijn een beetje weg. Maar de benen ingetrokken. De suggestie is gewekt. Je ziet het rokje waar je onder kan kijken en dan een buis naar een trommel. Waar het geluid van wordt een geluid in geproduceerd door het draaien van een as die weer verbonden is met de hoofdas. En het geluid kan worden veranderd door het toevoegen van massageolie, het groene spul. Goede kleur ook, groen. Ja, en nou ja, de interpretatie is voor iedereen. Je ziet de hamertjes links die tegen de snoeren aanslaan. Ja, ik geloof dat dat tegen de snoeren aanslaan, dat ging over het schok. Het gaat er vooral om dat als het helemaal geslagen is, dat ze nog goed na blijven trillen. Het geluid wordt weer versterkt door de trommels die erboven hangen. En je kan per hamertje, of per latje, kan je instellen of die harder of zachter slaat tegen het snoertje. Ja. Dus dan schok je harder of zachter met een verschillende geluiden. Dus dan kan je ook weer mee spelen. Ja, en vooral die trommel die maakt hem goed kabaal als je hem raakt. Maar hier zie je goed hoe de hamers op de snaren van de trommel slaan. Een snaarinstrument met een hamer bespelen eigenlijk. Ja. Die grote trommel die maakt een hoop herrie. En het thema van deze trommels zit hem vooral in die veren. Dat gaat namelijk om het schokken, de schokkende beweging. Dus elke keer als je zo'n veer raakt, dan trilt hij ook goed na. En de vel van de trommel die versterkt dat met de klankenkast. Ja. Verschillende toeters in het rond. En die kan je met een hamer opslaan via een hendel. Dat ging over bijten, toch? Bijten. Dus het hamertje bijt en het toetertje heeft dan pijn en laat het horen. Het zijn elke keer verschillende toetertjes. En voor de gouden box met alle puntjes zet ik een toepasselijke tekst op. Ja, zeker. Een jack in the box die dan weer uitspringt. En voor is de jack in the box. Die heen en weer blijft wiebelen. Een van de thema's. Met niet te vergeten, een belangrijke boodschap. Toepasselijk op het thema. Heel belangrijk is, je ziet dat hier het wezenlijke penetreren plaatsvindt. Maar dat heeft natuurlijk ook een functie, want door het verstellen van waar hij door het gat daarheen schuift, op die manier kun je de uitwijking bepalen van het uiteinde van dit apparaat. En zo meteen zullen we ook zien dat hij tegen belletjes aanslaat. Als je hem dus te kleine bewegingen laat maken, dan is het bijna niet merkbaar. Dus je moet wel een zekere, slagvaardig moet je daarmee omgaan. Als je te ruig daarmee omgaat, is het kabaal. Dan is het gewoon kabaal, dan is het niet leuk meer. Ja, wrijven was dit. Je gaat over verschillende texturen heen, die dan weer met het wiel aan te passen zijn. Je hele fluwelen texturen tot
ja, heel ruig, of schuurpapier. Maar ook ja, leuke houtmatjes, een beetje een raspend geluid. Hè. Het geluid van het smeren was heel zacht en daardoor is het ook het is wel een heel goed geluid. Het wordt daardoor versterkt. En het wordt nog meer versterkt door het toevoegen van de smeer. Het idee was nog om haar op een sokkeltje te plaatsen. Wat, rondrijden en dat je er kon inpakken. Ze kan het goed hebben om in een seksmachine te staan. Mechaniek erotiek. Mechaniek erotiek. De aanschouwer van alles. Ja. Ja. Nou, dat is het schuim natuurlijk. Prachtig. Bijna sereen dit. Ja, het thema hiervan was sabbelen, zuigen, zoenen. Het geeft wel een goed effect. Maar het bubbelt wel een gek. Zo'n machine is ook eigenlijk nooit af natuurlijk. Nee, je kan altijd weer dingen uitvinden en toevoegen. Of veranderen. Nieuwe of thema's. Ja. Nieuwe thema's. En dat maakt het ook wel leuk om het natuurlijk in die korte tijd te doen. Als je het langer over zou doen, dan ga je het proberen te perfectioneren. Maar dat werkt niet bij zo'n apparaat.